lucht en hemelsblauw, het hart oproepen, ik hou van jou, waar nooit een eind aan. Als je op Wikipedia kijkt bij jou, nou, ik kijk wel eens op Wikipedia met andere mensen, maar die van jou, dat is gewoon een paar kantjes of zo. Wat je allemaal wel niet gedaan hebt, maar je hebt ook beestachtig hard gewerkt altijd. There is never a dull moment. Ik bedoel, het is één, bijna alle jaren zijn ingevuld. Ik heb ook wel een burn-outje gehad hoor. Pas toen ik in psychotherapie ging, kwam ik erachter dat mijn behoefte om zo erg mijn best te doen eigenlijk in de kern is omdat ik mijn eigen vader wilde laten zien dat hij niet weg had hoeven gaan. Ik was de derde van drie meisjes en toen ik werd geboren zei mijn vader, verdomme, alweer een meid. Dus ik heb altijd, misschien ook in mijn onderbewustzijn, maar ook wel bewust gedacht, ik was niet goed genoeg. Ik heb hem zeer teleurgesteld, want ik had een jongen moeten zijn. Als je iets doet voor je lol, dan ben je dus even je zorgen kwijt. Bij tennis heb je gewoon alleen maar die bal. En dan missen, hè, altijd. En over het net. Maar je bent dus anderhalf uur alleen maar bezig met iets anders dan verantwoordelijkheid en werk en zorgen en kinderen en huis en geld en auto en de... Van leven weet ik niets, helaas.